Yo mensen, mijn naam is Jesse en welkom bij een nieuw video weer op mijn kanaal. Oh, wat, ik heb er weer lekker veel zin in. Ja. Jongens, vandaag gaan wij een hele originele challenge doen. Wij gaan de raad de leeftijd challenge doen. Dat is nog nooit gedaan in Nederland. Oké, maar maakt niet uit. Ik heb gewoon zin om dit te doen. Het leek me oprecht gewoon leuk om te doen. Daarom doe ik het. Heb je nou zin om dit te kijken? Laat dan even een blauw duimpje achter. Ook als je geen zin hebt om te kijken, moet je ook even een blauw duimpje achterlaten. Gewoon altijd een blauw duimpje achterlaten. Klik ook meteen even op een belletje. En laat even weten hoe oud jij dacht dat die meiden waren. Jongens, wij hebben 15 meisjes. En daarvan moeten wij de leeftijd raden. Dit is de eerste. En oké, een blonde dame. Best wel knap ook. En alsjeblieft, zeg me niet dat ze nu 12 is, dan heb ik gezegd dat ze knap is. Oké, deze is 20. Oké, 17. Oké, dat kan nog. Oké, rustig. Ik ben 18, dus dat kan nog. Maar nu het zegt, ja, op foto's is alles altijd anders. Deze kan inderdaad wel 17 zijn, hè? Ja, dat kan wel kloppen, ja. Oké, volgende. Nou, ten eerste bedekt ze haar halve voorhoofd. Waarschijnlijk heeft ze een groot voorhoofd, ik weet het niet. Deze is denk ik wat jonger. Deze is 14. Ja, ik heb het goed. Let's go. Oh! Waarschijnlijk krijg ik nu 10.000 dislikes door mijn dab. Hey, met 10.000 dislikes is 10.000 views. Dus ik vind het goed. Hey, haat is zijn publiciteit, toch? Oké, deze is sowieso ouder dan 20. Als deze niet ouder is dan 20, dan, wat ga ik dan... Ik weet niet wat ik dan ga doen. Deze is 21. 15! Wat? Hoe kan deze 5... Dit kan niet. Deze kan niet 15 zijn. Hoe is zij 15? Ik... 21 vond ik al jong. Wat moet ik nu doen? Ik ga helemaal niks doen. Oké, jongens, nummer 4. Dit lijkt een beetje op Anna Noesen. Die ene, je kent er wel, denk ik. Deze is, denk ik, 19, 17. Oké, ik was in de buurt. Tot nu toe heb ik er nog maar 1 goed. Laat even weten hoeveel jij er tot nu toe goed hebt in de reacties. 17. Ja, dat kan wel kloppen. Oh, mijn stem heeft het zwaar, trouwens. Mijn stem slaat altijd over. Waarom? Ik heb geen idee. Oké, jongens. Nummer 5. En ik weet wie dat is. Dit is, hè, meisje. Wat zei ze ook alweer? Oh ja. Catch me outside. How about that? En volgens mij is zij 13. Misschien inmiddels al 14. Maar ik ga voor 13. Ja, we hebben er weer een goed. Alleen deze kende ik. Dus dat was, ja, jammer. Maar ja, ik heb hem goed. Dus ik vind het prima. Catch me outside. How about that? Holy no. Oké. Hoe oud zou deze zijn? Kijk, ik wil zeggen... Oké, ik zal zeggen wat ik denk. Ik denk dat zij 18 is. Maar aangezien deze quiz gewoon raar is, denk ik dat zij jonger is. Dus normaal zou ik 18 zeggen, maar ik ga nu voor 15. Mijn tactiek werkt. Ah, jongens, 15. Ik heb hem gewoon goed. Ik heb er nu 3 goed van de 6. Wat gaan we lekker? Oké, jongens, je zou denken dat zij 20 moet zijn. Dat zou ik denken. Maar ik ga weer voor mijn tactiek. Deze is 14. 17. Oké. Nou, ik heb het fout. Oké, jongens, ik heb het gevoel dat deze niet zo heel oud is. En dat zie ik aan, oordeel zelf maar. Ik ga voor 13, 14, nee! Shit, man, ik zit er 1 bij, ik zit er 1 vanaf. Waarom? Waarom zit dit in die quiz? What the fuck? Waarom zit deze hond in deze quiz? Oh, ik vind het echt geweldig. Oké, deze hond is 7. 35 in dog years. Oh my god. Oké, dat was even heel random tussendoor. Fucking mooi. Oké, jongens, nummer 10. Ik moet er weer even eentje goed hebben. Zij heeft best wel grote... Ja. Dus ik denk dat zij ouder is dan 15. Ik ga voor 19, 14. Oeh! Nou jongens, ik denk echt dat ik het moet gaan opgeven. Ik ben heel benieuwd hoeveel jullie er goed hebben van de 15 die er komen. Wij hebben er nu al 10 gehad van de 15. Nummer 11. Oké. Zij is denk ik best wel... Zij is... Best wel jong. 16. En dit is dan weer 21. Dan denk ik dat zij best wel jong is. Ga ik een beetje gemiddeld zitten. Dus niet 12, maar ook niet 20. Is ze 21? Oeh. Oké, jongens. Ik ga bij deze ga ik toch echt jong zitten. Deze is 13. 14! Waarom zit ik er weer 1 naast? Oh, ik ben zo slecht in dit spel. Het is niet te geloven. Oké, we hebben hier weer een jonge dame. We gaan het snel doen. Deze is 20. 15. 15.
10. Echt, als ik denk dat iemand jong is, is ze oud. Als ik denk dat iemand oud is, is ze jong. Oké, de ene laatste dame. Deze moet wel jong zijn, denk ik. Deze is... Nee, deze... Oké. Ik zou zeggen dat zij 21 is. Maar, aangezien ik al een soort fouten heb, ga ik nu voor 15. 18. Echt, gewoon precies in het midden. En de allerlaatste, jongens. Deze is denk ik wel iets aan de oudere kant, maar... 19. 14. Ik heb er van de 15 gewoon 3 goed, volgens mij. En toen we de 6 hadden gehad, had ik er ook 3 goed. Dus we begonnen goed en wij eindigden heel slecht. Maar mensen, ik hoop dat jullie het leuk vonden. Laat even een blauw duimpje achter. Abonneer ook op mijn kanaal. Klik op het belletje. Check mijn Instagram en Twitter in de beschrijving. Mensen, later.